Wat heb je vandaag allemaal meegenomen? Wat heb je in een mandje? Wat heb je in het mandje zitten vloggen? Water en brood. Water en brood. Heb jij dat ook erin zitten? Ja. Ja, het is toch gek, hè, jongens. Zei zo weinig. Hoe lang heb je daarmee gestoeid, als ik het zo mag zeggen? Nou, toch een aantal weken al. Het is wel leuk en een mooie groep, hè? Ja, heel leuk, heel leuk. Genieten van, heb je trouwens ook bonnen gekregen? Nee. Oh, dan moet ik even tegen Maarten de Kever zeggen dadelijk, dat er ook gaat bonnen regelen. Schutterij! Rechts! Rechts! Koningsbaar! Deden! Voor!
Het Ummeke kamp! Ons presenteren in zo'n sfeer, daarvoor doen we het keer op keer. Hup met de benen en knallen met de buks. We tonen hier onze meesterlijke trucs. Hey!
Even laten draaien. Rechtsom. Rechtsom. Nou. De commandant van basisschool Triangel presenteert de jou. Nou, draai. Presenteer jou. Veers in de triangel Lulin. Veel laat en misschien waar geen bulken staan. Nou. De commandant vraagt toestemming voor vertrek. Schutterij, halt! Dit is de jou van de schutter van Basisschool De Kingbeek. Schutterij! Rechtsom! Schutterij! Presenteer jou! De overal eindfeestvermakers zijn weer present! Met de beste wilsgraag van de schutterij. Die schutterfeestbelevers zijn de jaar! Die zijn de altijd als kerstdoener. Dit was de jou van de schutter van Basisschool De Kingbeek. En we gaan nu weer met onze optocht. Schutterij! Schutterij! Rechtsom!
Schutterij! Rechts, rechts! Schutterij presenteert Jel. Welly Zineli, Bel van Leeuw. Zet de Ummeke voor ons aan de kant. We zijn het beste van het land. Ja. Schutterij! Links, links! Ja. Schutterij! Voorwaarts, mars! Links, links, Er zijn er 2 bielemannen. Die hebben ze vroeger altijd gehad om het pad te effenen. De schutterie. En de commandant Rut. Schutterij! Halt! Commandant Rut, Dekkemer, Basisschool De Kingbeek, present! Rechts! Om! Presteer! Geweer!
Linze en namens Holtem, Yvonne Savé en Jos Savé. De schutterij gebruikt zelfgemaakte instrumenten. Het avontuur. Het avontuur in vuur en vlam. Samen sterk met plezier en pracht. Hey! Links. Om. Voorwaarts. Mars. Nummer 12, de Bron, onderdelen. Kinjer-OLS, de Bron. Stipje naar, goed zo. Schutterij. Rechts. Om. Schutterij. Breng. Jel. De Bron uit Neerbeek meldt zich present. Schutterij. Breng. Jel. De Bron uit Neerbeek staat ijverig bijeen. De Bron uit Neerbeek staat ijverig bijeen. Bijeen en boog, alle schutten groot en klein. Bijeen en boog, alle schutten groot en klein. Kinjer-OLS Born om de Limburgse cultuur te bewaken. Kinjer-OLS Born om de Limburgse cultuur te bewaken. Samen bijeen om kans op het Ummeke te maken. Samen bijeen om kans op het Ummeke te maken. Hey!
Voorwaarts, mars!
dan komen dan 10 gebeden van schutterij, Basisschool De Kingbeek en wij komen nu onze jaar brengen. Schutterij, presenteer jou! Kinjer-OLS schap, de zwiek alle burgers af. Paf, paf, paf! Laat ons maar beginnen, want de zwiek gaat winnen. Schutterij, linksom! Rechtsom! Wij zijn de gezamenlijke school uit Grevenbicht en wij presenteren ook nou de jou. Wij komen uit Grevenbicht en roepen uit volle borst dat wij een boom de bulkens raken, er een groot feest van maken. Linksom! Voorwaarts, mars! Commandant Daan Goeses meldt kinderschutterij Dionysius en Canisius present op het Kinjer-OLS. Ga je zo rechts voor de tribune zetten. Zo. Dat is mooi. Rechtsom. Rechts! Front! Dionysius en Canisius zijn wij van de partij. We lopen al met al 5 jaar op een rue. Trommelen en zingen is wat we willen kennen. Dit jaar nemen we weer het Ummeke.
naar Shannon. Met veren links. Am. Schutterij De Kingbeek. We presenteren nu de jou. Begenomen geven in Boston weer nu zie en zie als die zo sterke schutterij. Jozef Merkelbeek. Naar vuren! Rechts! Om! Morgen kom even bij die staan, hè. Ja, oké. Links richten! Oh, doe nou niks. Links richten. Wat was voor je help? Wat was het? Ja. Ja. Ik van commandant... Sorry. Zo. Wij zijn basisschool Sint-Jozef Merkelbeek. Wij presenteren nu jou. Wij van Merkelbeek zetten ons op de kaart. Want we zijn allemaal hetzelfde waard. Rood, oranje, geel, groen, blauw, indigo, violet.
Nummer 22, links, korps, halt, rechts, om. Presenteer wapens. Breng, jel, wij van Hunsel zijn erbij. Het OLS, dat maakt dus blij. Vandaag dan ook, ga je frunsel. We pakken het Ummeke met naar Hunsel. Wapens, terug! Nog 3 schutterij en dan wordt de Kinjer-OLS Schutterij! Halt! Commandant Bellen van de Schaaf, meld de draaiende weken postrot, present voor de jel. Rechts, om! Presenteer, jel en nu. Schriften en beuken aan de kant. Vandaag weken veel aan de culturele bank. Op de draaiende weken de schijn gemoor. Want vandaag zijn veel bij jij in de bok.
shutterie, de leden. Het Kinjer-OLS is gaaf. Links om. Voorwaarts mars. De levering uit Einighuizen, Guttekoven. En nu naar de laatste schutterij.